Ja, ik loop even naar vlakbij naar de finishlijn. Want ik moet natuurlijk wel even een goed beeld hebben, hè. Kijk, daar is de winnaar van Sneek. En bij deze feliciteert Brechtje Vlechtje persoonlijk Grauw met de overwinning op een snitsemar. Die snits, dat is wel logisch. Blijf alsjeblieft vanmiddag hier even wat Ja, nou ze applaudisseren al, hè, daar bij de voet af. Dit is wel een mooi gezicht, hè. Dit is wel mooi. Zit nog even een eerronde. Het zeil gaat naar beneden. Dan zie je maar even hoe de meesten ontwerpen zijn. Oh, daar moet ik even inzoomen. Ja, dat is natuurlijk mooi dat er dan ook massaal... Wat leuk dat ze hier zo dichtbij komen. Nou, dit beeld dat zie ik nog niet gewoon, Joet. Dit is geweldig. Ja, Sneek heeft alles nog geprobeerd. Maar we kunnen even naar je. En waar komt de straat? Waar komt de straat? Sorry hè. Ik moet even goed zicht hebben. Ja. Zometeen komt... Wie komt er als tweede over? Weet jou dat? Ja, ze komen eruit. En Snits die komt erachter mooi. Die komt er ook. Maar ja, Snits die had de overwinning al in de boezem hier. Ja, Snits had de overwinning al in de boezem. Maar dit is jouw, die komt als twart over de finishlijn. Wie de Snitsen maar. En Snits is er nou echt oer. Oh, wat heb ik het mooi. Dit is super. Dit is super. Hier in de brood niks. Ze tutteren al hier. Het lijkt wel een muziekspektakel. Hier op een Snitsemar.